We kijken nu naar de stem van verwerken. Maite, je bent bij iemand langs geweest die die stem belichaamt. Wie is dat? Dat is mevrouw Biermans. En we hebben haar gekozen omdat zij eigenlijk heel goed kan vertellen over wat dat voor haar betekent om te verhuizen. En zij kan gemakkelijk uitleggen ja, hoeveel verdriet dat daar nog altijd toe om zoveel dingen te hebben moeten achterlaten. Zullen we samen eens zien? We woonden in Angeles. We konden ons wat permitteren. Maar dan is met de man, hij moet daar al zeker is. En uit thuis zijn wij al, die komen halen. Dan moet je niet zeggen, je moet dat meenemen of dat meenemen. Dan komen ze alles halen. Alles, hè. De nieuwnoot van de kassen en alles, hè. Maar jij mist je spullen natuurlijk nu. Ja, ik wist het niet, want ik kan er toch niks mee doen nu. Maar als ik eens een pot moet hebben, dan ik heb het niet. Nee? Mijn natuurlijke reactie zou zijn, want de focus op wat dat er nu wel nog is. Ja. Ik zou zeggen van, wat kun je nog wel, wat deed je nog wel goed? Eigenlijk is dat op zich niet de beste reactie. Mensen denken al wel eens dat het oude wonden openrijdt om daar terug naar te vragen. Maar eigenlijk doet het ook heel veel deugd om erover te kunnen vertellen. Je moet ook altijd maar denken, als je zelf heel veel verdriet hebt en iedereen probeert je daarvan af te leiden, dat verdriet wordt daardoor ook niet minder. Dus wat er dan eigenlijk gebeurt, is dat je op den duur met dat verdriet helemaal alleen bent. Het ergste dat ik hier vind, is als je hier komt, dat je nooit meer kunt eten wat je wilt. Je kunt zo'n hoesting hebben, hè. Ik zeg dat maar niet. En toen was ik met kreel. Je hebt toch eens hoesting. Je zegt van, oh, wat ga ik van kreel eten. Dat gewoon niet, hè. En ik heb zoveel hoesting. Dus. Ik heb zo'n hoesting, die was verpaling in het groen. En krokken, ja, hè. Dat zou ook een reflex zijn, want kijk van, hoe kunnen we hier toch voor u zorgen dat je dat kunt eten? Ja, voorbeeld. Ja, en dat wat toch tof zou zijn. Ja, en ik voel het zelf ook al een beetje dat ik goesting heb om paling in het groen te gaan zoeken en dat te brengen. Maar meestal, als het gaat over deze stem, zijn het dingen die ook niet op te lossen zijn. Een partner die overleden is, een stukje oud worden en aftakelen. Heel veel van die dingen vallen ook niet direct op te lossen. Want dat zouden we natuurlijk allemaal heel graag doen. Hè? Het komt er echt op neer om eigenlijk niet te handelen en het echt te kunnen verdragen om dicht bij die pijn te blijven en het niet te kunnen oplossen. Ja. Dat is een moeilijk advies. Ja, dat is waar. Mensen die rouwen, die hebben het ook graag vaak wat intiemer. En dat is ook wel iets dat vaak gebeurt, dat mensen worden meegesleurd naar veel groepsactiviteiten om hun gedachten te verzetten. Maar dan blijven ze ook vaak achter met een heel eenzaam gevoel. En zo, als er zo momenten zijn dat je daar verdriet van hebt, hè, van al die dingen dat je kwijt bent, wat helpt er dan? Schreeuwen. Schreeuwen dan zo? Ik kan al schreeuwen. Ja? Ik weet niet waarom. Want ik ben wel... Misschien wel eigenlijk, ik zie je makkelijk met emoties en zo. Ja. Kan ik wel gaan schreeuwen. Ja. Zeg, en als je zo aan het schreeuwen bent, wat zou er u dan helpen? Niks. Nee? Maar zelf. Ja. U even laten doen. Ja. Je bent 60 jaar aan het bas geweest in Oostzame. Over kinderen, over roman, toch normaal zo. Allee, ik wil dan zeggen. Geen echte maas gespeeld, maar toch zo, toch een slapen geregeld. En dan moet het er, komt het er hier. En dan moet je luisteren naar een ander. Ja. Dat moet toch niet gemakkelijk zijn, hè? Nee. Ja, dat is de realiteit, echt. Wat mensen doen 60 jaar de dingen hoe dat zij het willen. Ja. En nu komen ze in een omgeving waar ze moeten volgen. Ja, je thuis voelen, dat heeft heel erg te maken met gezien te worden als mens. En die moeilijke herinneringen, het verdriet dat je hebt, dat is eigenlijk ook een stuk van wie dat je bent. Ik vind het goeie, want in Soul Center doen we regelmatig workshops. Mm-hmm. En medewerkers proberen
die moeilijke verhalen uit de weg te gaan. Ja. Voor zichzelf, maar ja, om de bewoners ook niet triestig te maken. Ja, om hun te sparen natuurlijk. Ja. Maar het is niet als dat verdriet niet op tafel komt, dat dat verdriet er dan niet is. Want dat maakt echt een wereld van verschil als je die moeilijke gevoelens samen kunt dragen en niet alleen. Oké, dank u mevrouw Biermans voor de babbel. Dat was al de tweede keer.